Dit is de ongerepte oogstpunt van Schiermonnikoog. We gaan er naartoe met burgemeester Ineke van Gent. Er wordt al een aantal jaren over de gaswinning gesproken, maar nu lijkt het ook echt te gaan gebeuren. Dat gas wat zij nu willen gaan boren, dat duurt echt nog jaren voordat dat ook door de leidingen gaat. Dus ik zou zeggen, laten wij die jaren gaan gebruiken om te investeren in duurzame opwekking van energie. En niet in achterhaalde methodes die ook nog het mooie natuurgebied aantasten. Het is gewoon niet de goede weg. Op een heldere dag is het gasplatform straks zichtbaar vanaf het strand van Schiermonnikoog. Het gasveld ligt boven Rottumerplaat, Schiermonnikoog en Borkum. Het gas wordt straks met behulp van elektriciteit van een Duits windpark opgepompt en het platform wordt verbonden aan een bestaande pijpleiding die in het Groningse Uithuizen aansluit op het netwerk van de Gasunie. De exploitant van het gasveld is blij dat nu ook Duitsland meedoet. Lokaal gewonnen gas heeft meerdere voordelen ten opzichte van geïmporteerd gas. Het is schoner, het draagt bij aan de onafhankelijkheid en het is uiteindelijk ook relevant voor de economie. Hoe snel kan u beginnen? Als we nu de juiste stappen maken en op de juiste momenten de vergunning gaan krijgen, dan zouden we voor de winter van 2024 ons eerste gas kunnen produceren. Die vergunning komt naar verwachting binnen een paar maanden, maar op de Duitse en Nederlandse Waddeneilanden geven ze het verzet nog niet op. Kijk eens om je heen, zou ik zeggen. Zeg ik ook tegen minister Jette. En sla gewoon een andere weg in. Samen met ons, samen met de natuur- en milieuorganisaties. En kiest echt voor een duurzame oplossing die ook op de lange termijn houdbaar is. En dit schitterende UNESCO Werelderfgoed niet aantast.